Ik ben Yveske en dit is mijn verhaal. Ik heb ieder persoon in mijn gezin verwoord met een kruid die ik daarbij vond passen. Een kaneelstaafje, of stokje, dat ben ik zelf. Het saffraan wat hierin zit komt uit Afghanistan. En mijn vriend komt ook uit Afghanistan. Dan heb ik er een muntblaadje in, dat staat voor mijn zoon. En mijn dochter, die is 8, en dat is het pepertje. En er zitten ook nog kraaltjes in met lettertjes erop. Die heb ik er ook in gedaan om symboliek naar mijn werk te leggen. De letters, woorden vormen verhalen. En verhalen zijn gewoon heel erg belangrijk voor het begrijpen van elkaar.